Het was donderdag een drukte van belang in een stuk bos aan de Rauwkuilenweg in IJsselstein. Een heuse filmcrew had zich verzameld voor een productie over kunstenaar Gusse Wie uit Leunen. Oud-fanruinaar Job Eemons is de regisseur van de film. Ja, hoe ben je op het idee gekomen? Het idee is gekomen omdat ik eigenlijk altijd al wel van Gusse Wie wist. Mijn opa heeft hem ook wel gekend en die vertelde daar vroeger altijd verhalen over. En ik hoorde sowieso uit Leunen altijd wel verhalen van alle kanten, verschillende perspectieven op Gusse Wie. En dat heeft me altijd wel geprikkeld. Ik zag zijn standbeelden altijd staan en die zijn toch zoiets aparts hebben die. Dat ik wist dat ik er altijd wat mee wilde. En nu is dat moment eindelijk gekomen dat ik daar de middelen heb om daar een goede film mee te kunnen maken. Dus, Ja, de standbeelden komen tot leven. Ze spelen een belangrijke rol in je film. Ja, de standbeelden spelen een belangrijke rol. De magistraten zijn dat. Die staan in Leunen bij de kerk in de net geopende beeldentuin. En die staan eigenlijk centraal in de film. De film gaat ook de magistraten heten, vernoemd naar dit werk van Gusse Wie. Nou, je bent de regisseur van deze film, Job. Hoe ben je hier terechtgekomen? Welke weg heb je afgelegd naar deze filmlocatie? Het is een lange ontwikkeling geweest. We hebben echt wel dik 2,5 jaar sinds het zaadje voor het eerst gegroeid is, zeg maar. En ja, eigenlijk ben ik heel veel gaan schrijven, eerst heel veel gaan ontwikkelen en toen ben ik geld gaan zoeken en toen botste ik een beetje dat ik het toch nog verder wilde ontwikkelen. Toen heb ik ook met een lokaal fonds hier, Sinnes Zuid, die heeft mij de kans geboden in een ontwikkelingstraject om het script nog weer een leveltje hoger te brengen. Dus eigenlijk merk ik nu gewoon dat alles heel doordacht is en dat we alles echt op de manier kunnen maken dat het gemaakt zou moeten worden. Dus ja, een dikke 2,5 jaar heb ik wel zitten schrijven en werken en schaven. En, ja, dan is het dan om juist hier dan een film te draaien. Ja, ik vind het juist hier mooi omdat het toch iets speciaals heeft in de natuur. Hier, nou, toch ook hier in IJsselstein heb je heel erg die achterblijfselen nog van die ruilverkaveling, waar de film heel erg op aanhaakt. Dit zijn ook de bossen waar Gusse Wie zelf geweest zou zijn. Ja, en het zijn ook gewoon hele mooie bossen. Dus daarin zijn IJsselstein en Gijseren echt de spil van onze film. Want een film over de natuur, een film over Gusse Wie kun je in die zin niet maken zonder die schoonheid, zeg maar. Ja, en ook veel handjes en hulp vanuit de regio, begreep ik. Ja, zeker. Heel veel handjes. We hebben eigenlijk van heinde en verre komen er allerhande mensen. Ik heb mensen uit Drenthe en uit Hoorn op zet staan, maar ik heb ook zeker uit Venray en uit Leunen heel veel krachten ingeroepen. Ook mensen die zelf nog bekend zijn met Gusse Wie geweest in hun tijd. Ja, dat is super om te zien hoe erg dat gaat leven. Ja, nu is het eindelijk zover. Ja, heb je er een beetje zin in? Ja, zeker. Ik vind dat alleen maar fantastisch. Ook vandaag met heel veel figuranten en oude gereedschappen, replica's van de standbeelden die zelf ook 4,5 meter hoog zijn. Ja, dat zijn de dingen waar je het voor doet, zeker.